Wat fijn dat je vandaag terug bent bij de dagelijkse overdenking van Joyce Meyer. Want hoe je het ook doet, tijd nemen om in Gods aanwezigheid te komen is altijd het beste. Jouw overdenking voor 15 februari. Herinner de successen uit het verleden. Het Bijbelvers voor vandaag staat in 1 Samuel 17, vers 37. David zei: "De Heer, die me gered heeft uit de klauwen van leeuwen en beren, zal me ook redden uit de handen van deze Filistijn." "Ga dan," zei Saul tegen David, "en moge de Heer je bijstaan." Om eerlijk te zijn, te veel van ons zijn negatieve denkers wanneer we ons in uitdagende situaties bevinden. Maar om deze moeilijke tijden te boven te komen, moet je jouw negatieve gedachten omzetten in positieve gedachten. God wil je meenemen op een waarheidsreis om zijn woord te onderzoeken wat verbazingwekkende resultaten oplevert. Het zal je helpen je negatieve gedachten te zuiveren en je de mogelijkheid geven om het positieve te zien in jouw situatie. Positief zijn is krachtig. En een groot deel om positief te zijn ontstaat om jezelf aan de successen uit het verleden te herinneren. Toen David zijn tegenstander, de reus Goliath, zag, herinnerde hij zich hoe hij de leeuw en de beer al had verslagen. En dit gaf hem in zijn huidige situatie moed. Als je op dit moment door een moeilijke tijd gaat, wil ik je eraan herinneren dat dit waarschijnlijk niet de eerste uitdaging is die je aangegaan bent. Je overleefde de laatste keer en waarschijnlijk heb je daar een waardevolle les uit geleerd en je zult deze ook overleven. Zoals David deed, herinner je de successen uit het verleden. Ga dan naar de Bijbel en zie wat God zegt. Er komen betere tijden, God heeft het beloofd. Laten we samen bidden. Heere God, soms lijkt de situatie die voor me ligt hopeloos. Maar U heeft me in het verleden door moeilijke tijden heen geloodst. En ik weet dat U dit opnieuw kunt doen. Help me de successen uit het verleden te herinneren om positief te denken over mijn huidige situatie. Amen. Fijn, hè? Even stil zijn en luisteren naar een overdenking? Houd je vast aan Gods woord. Tot morgen. Mocht je anderen ook willen attenderen op deze podcast, abonneer je dan op ons kanaal en stuur deze overdenking door aan iemand die vandaag een bemoediging kan gebruiken. Alvast bedankt.